Hilda hier is zo mooi beklad. Dus ik weet wel touwen naaien, maar hier weer ik haast op. Hield het mooi uit naaien. Oh, daar is ze. Hoi. Maar ik wacht je gewoon rustig, want ik wil net heel achter de rond dragen. Want als ik dat één keer doe, dan maak ik elke keer, hè? Elke keer. Mem had al hier fruit en groente mee voor de geitje. Nee, die appel is net meer lekker. Krijg je aan zelf? Hilda, die appel is vies, Hilda. Du krijgt aan een naaie appel van mij, oké? Oh, ik wil bollen. Ik wil bol. Ze wil altijd alles opeten wat ik meeneem, maar het is net meer het meest frisse. Bollen. Zo. Ja, dat is het. Koffie? Koffie! Oké. Lekker bakje! Ja, ik bedoel. Dan de hoema. Dan de hoema. Oké. Oh, schat. Dat is lang hier, hè?